Nieuwe wijkagent Venray West. Boek over Venray's vader. Het is vandaag 4 november, dit is het Peel en Maas Journaal. Mike Teunissen uit IJsselstein heeft gisteren de super prestige veldrit voor belofte gewonnen. In het Belgische Zonhoven was de wereldkampioen de sterkste. Teunissen reed alleen naar de finish. Hij won de wedstrijd met 4 seconden voorsprong op de Belg Toon Aerts. Voor Mike Teunissen is het de eerste overwinning van het veldritseizoen. Politie Venray heeft een nieuwe wijkagent. Sinds afgelopen week is Anthony van Baal werkzaam in de gemeente. Van Baal vervangt hiermee Patricia Impelmans. Reden was het samensmelten van de politieregio's Peel en Maas en Horst aan de Maas. De nieuwe wijkagent was werkzaam in Peel en Maas, maar was tevens raadslid in Horst. Hierdoor kon Van Baal zijn politiefunctie in Peel en Maas niet meer uitoefenen. Anthony vroeg Patricia Impelmans om te ruilen en zij ging daarmee akkoord. Een behoorlijke verandering voor de nieuwe wijkagent. Ja, heel ander gebied. Dit is meer wijken en daar waren meer dorpen. En aan de andere kant heb ik altijd geroepen, wijkagent, dat kom je toch ongeveer overal dezelfde problematiek tegen. Anthony van Baal is zaterdag begonnen in Venray. Hij wordt wijkagent in Venray West. Kent u het gebied al een beetje? Ik heb een korte introductie gehad met collega Patricia Impelmans. Zij heeft mij inderdaad rondgeleid. Ik ben zaterdag door de wijk gaan lopen, afgelopen zaterdagnacht. En ik woon in Tienray, niet zo ver weg. Ik ga ook hier naar de stad. Dus Venray is me niet geheel onbekend. Maar ik moet nog wel even uitzoeken als er straten voorbij komen. Hoort dit op mijn gebied of is dit jullie gebied? Ik moet nog wel mijn collega wijkagenten aanspreken welke straten bij mijn gebied horen. Wat verwacht u van het gebied en van Venray? Ja, ik verwacht een proactieve houding zo meteen van mijn burgers. Wij zijn tegelijkertijd eigenlijk met mijn begin starten wij ook in Venray West met wijkteams, net als ze al in Landweert hebben. En, dus wij gaan zo meteen met mijn ketenpartners van de gemeente, van GGZ enzovoort, gaan wij al aan de slag. Om de bewoners actief mee te laten denken wat men wil in de wijk. Dus ik verwacht heel veel samen te gaan werken met mijn bewoners in West. En om de bewoners zo goed mogelijk te leren kennen, probeert de wijkagent zoveel mogelijk in de wijk aanwezig te zijn. Het Zumbathon Charity Event in Sporthal De Weert heeft zaterdagavond bijna €900 opgebracht. De opbrengst is bestemd voor het doodzieke Venrayse jongetje Jigit. Initiatief voor het evenement kwam van Zumba-instructrice Nancy Garcia uit Venray. Jigit lijdt aan een zeldzame vorm van kinderkanker. Om een behandeling in Amerika te kunnen bekostigen is een bedrag van maar liefst €100.000 nodig. Meer dan 70 deelnemers dansten ruim 2 uur aan één stuk voor het goede doel. Nancy Garcia was na afloop zeer tevreden over het verloop van de Zumbathon. Hans Kuppe heeft een boek geschreven over zijn vader Jan Kuppe. Alhoewel Hans zelf in Haarlem woont, speelt Venray een grote rol in het boek. Hans werd getriggerd om een verhaal te schrijven door een foto van zijn vader in zijn trappenhuis. Op deze foto stond zijn vader in militaire outfit afgebeeld vlak voor de mobilisatie in 1939. En ik stond al vaak voor die foto te kijken van god, bijzonder eigenlijk. En hij begon me steeds meer te integreren. Dus een jaar of 6 geleden, in 2007, had ik zoiets van god, ik wil gewoon meer over mijn vader weten. Hij was voor mij toch eigenlijk een redelijk onbekende. Het beeld wat ik van hem had was van een man die, ja, een Norse, strenge man. Ja, iemand die ook trouwens vlak voor zijn dood, bijna op zijn dood zat te wachten. Dus ik had niet echt meer een goed beeld van hem. Dus ik wilde gewoon meer van hem weten. En zo begon Hans samen met zijn broer Nico aan een onderzoek. Hans vroeg allerlei archiefbestanden op om informatie in te winnen over zijn vader Jan. Venray speelde een grote rol in het leven van Jan. De ouders van Hans zijn beide opgegroeid in Venray en ook een deel van de Tweede Wereldoorlog hebben de ouders van Hans in Venray meegemaakt. Ja, op zich een bijzondere situatie was dat hij in 1944, dus dat is vlak voordat Zuid-Nederland werd bevrijd,
zaten zij toevallig, toen was mijn oudste zus ook al geboren, dus als klein gezin zaten zij in Venray. Ik denk vanaf september zo'n beetje, dus vlak voor Dolle Dinsdag zijn zij in Venray terechtgekomen. En ze konden niet meer terug. Dus toen hebben ze echt een half jaar vastgezeten in Venray. Ze hebben ook de hele evacuatie meegemaakt. En ze zijn geëvacueerd naar Bakel. Bij een gezin zijn ze ingehuisd in Bakel. En pas ver in zo'n beetje vlak voor de nationale bevrijding in 1945 zijn ze pas teruggegaan naar Deventer. In de Peel en Maas van aanstaande donderdag leest u meer over het boek. Het boek van Hans Kuppe is te bestellen via internet of de boekhandel. Tot zover dit Peel en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog. Het koelt flink af tot 3 graden. Morgenochtend voelt het dan ook koud aan. Later op de dag raakt het geheel bewolkt. Er volgen lange perioden met regen. Het wordt maximaal 10 graden. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot morgen.